Er zijn landen met een vergunning aanvragen. Maar over het algemeen, je tient een vluchtplan in, zoals dat dan heet, en je vliegt de wereld uit. Zeker binnen Schengen is het absoluut geen probleem. Maar ik kijk Engeland en dat soort landen, ja, je moet langs een douaneveld en je landen daar. En dat mag al, ja. Dat is al je vrij. Vliegen is vrijheid. Nou, ik heb eigenlijk een kennis en die is al sinds begin jaren 80 aan het vliegen. En die zei altijd als je mij van vliegen nog eens een keer mee en het is leuk en het is gezellig en het is geweldig. En, maar ja, ik ben heel druk. En ik word een workaholic. Dus, maar op een gegeven moment waren mijn jongste zoon, die was hier 15 en die zei, ik wil eigenlijk wel piloot worden. Nou, ik zei het beste om dan dat te proberen is, gaan even hier naar Drachten, naar de vliegclub. Dus ik ging met hem daarheen en ik zie het hier op het bankje. En iedereen die kwam langs en die zei, ja, stap ik even in dat ding. En ik iedere keer, ja, ik had geen tijd. En, nou ja. Uiteindelijk na de tweede of de derde keer toen ben ik maar instapt. En sindsdien werk ik ietsje minder. In plaats van zondag doe ik nu 40, 35. En ik vlieg een proter. En dat juist, dat staat hier me ook voor. Dit jaar hebben we mij een oorvliegtuigje erbij. Ben we naar Frankrijk, Spanje, Portugal, Spanje en Frankrijk en we weer opvliegen. Dus we hebben een landing daar, een hele mooie landing maken op Gibraltar. Dat is spectaculair, mag ik zeggen. Ja, en ik weet net waar ik de volgende keer heen ga, maar in ieder geval, we hebben ooit eens een keer, toen we, ik denk de tweede of derde reis of zo, die hebben we eens een keer zien, want zijn de tocht van de Uiver. Die maar we hebben. Dat doen wij nog een keer. En dat, de tocht van de Uiver, dat is nou in de jaren 20 of zo, had de KLM en deze trein, deze 2 misschien, ik weet het niet meer. Maar die is van Amsterdam naar Melbourne vliegen in Australië. Daar gaan we heen. Ooit. Ik weet net wanneer, maar dat komt een keer. Mijn oudste zoon kreeg een zwaar ongeluk. Ja, die lag lang in het ziekenhuis. Dus dan op een gegeven moment dan zie ik wat oors in de wereld aan, hoe waar je mee bezig bent. En dan kom je er achter van ja, alleen nog werken is ik net alles. Hobby is er nog tijd voor jezelf en tijd voor het gezin. We doen eigenlijk altijd hupjes van een oorloeren, max 2 oren. Nou, heel enkel een keer 2,5. Maar dan hebben we KRP, nemen we dat. Dat is koffie, roken, plassen. En wat kom je nou zo al zien? Meer waar. Vliegvelden dicht, geen benzine. Ja, ik vliegvelden west net aankomen kerst en west de volgende dag net weer inkomen kerst. Dus er bleef van alles. En de komst ergens, we hebben net boekt, want we weten net wat we uitkomen nachts. Dus we moeten dan maar ergens zien waar we sliepen kennen. We hebben wel eens onder de vleugel slept en we hebben wel eens in jeugdherbergen, maar we hebben wel eens 4 sterren slept. Het is maar krijg waar we zien komen. En dat maakt het natuurlijk heel avontuurlijk, want er wist echt niks. Ik ga hier een hele grote kruksleutel, zet ik erop en dan kan ik hem ronddraaien. Zodra ik draai, ga ik via de kabels die je zitten en daar hang je de gewichten aan en dan komen de gewichten naar omheen.
dit oerwerk slaat op het hele oeren, dat is deze kant, en het jelle oeren op die kant. Op het hele oeren slaat hij de aantal slagen van het desbetreffende oeren. Dus straks bij 12 oeren zal hij 12 keer slaan op het hele oeren. Maar vooralgaans aan 11 tolven zal hij op 11 tolven zal hij echt 12 keer slaan. Op de jelle oeren hij die klank. Je hebben dus echt een klankverschil. En de zwiere klank is voor de hele oren en de wat lichtere klank is voor het jelle oren. Zo'n de leeuwarders dat witte, zwier is hele oren en licht is heel oren? Eigenlijk jaren ze dat, tenminste diegenen die het op geluidsafstand winnen van het toer, zo'n het wel weten maken. Heeft hij wel eens verslipt? Ik heb me wel eens verslipt. En daar hij te laat week erheen in. En toen sting de klok stil? Toen stond de klok stil, ja, en dan krijg je, vooral jaren daar met die moderne technieken, krijg je mailtjes binnen en je krijgt telefoontjes en berichtjes binnen van ja, hij stilt je, er is wat aan. Het kan nou weer zo'n dagen zakje, dus ik ga nou weer zo'n dagen de tijd, dus ik kan nou zo'n dagen kan ik het oerwerk opwinnen. Alsjeblieft.